zijn weer in Hulst en de vorige keer waren we bij de buren, bij Staten en nu zijn we bij de bioscoop, de Koning van Engeland. En als je van film houdt is het heerlijk om af en toe ook een hapje te kunnen eten. En de Koning van Engeland heeft een brasserie en daar gaan we naar binnen, daar gaan we potten kijken. Hey Thijs. Hey Gemma, hallo. Hi. Welkom. Leuk om eens bij jou te mogen komen kijken. Zullen we verder? Kom Laten we verder. dat gaan doen, ik ben benieuwd. Ik zie hier van allerlei lekkers liggen, Thijs. Wat ga je voor ons maken? Ja, dit is een gerecht wat heel vaak terugkomt hier in het restaurant. Het is namelijk met coquille, rauwe coquille. Lekker in het seizoen op dit moment. Ja. Daarbij zit een beetje exotische ingrediënten in de vorm van jalapeno. Jalapeno is zo'n groene... Beetje heet misschien. Ja, een beetje, maar het is niet heel erg heet. Het is een beetje een mengeling tussen een peper en een paprika. Dus het is qua pepers de meest toegankelijke. Daar hebben we ook een heel fris sapje bij bedacht. Aguachile heet het. En wat mag dat dan wezen? Aguachile is eigenlijk een Mexicaanse sap wat ze daar heel veel gebruiken op rauwe vissen. Of op rauwe vissen om dat snel te marineren en ook een beetje te garen. Ja. Daarbij zit er nog wat avocado, zit wat appel, wat bieslook. Een heel kleurrijk, een heel feestelijk gerecht. Wat hier vaak terugkomt, want mensen erom schreeuwen. Lekker. Nou, we zijn benieuwd. Aan de slag, Aan de slag. chef. Thijs, we zijn hier bij de brasserie van de Koning van Engeland, waar jij werkt. Aan de bierkaai, met op de achtergrond de brug. Bij de bioscoop, Ja. wat heel fijn is dat we die weer hebben. En jij kookt hier alweer een tijdje. Hoe lang intussen alweer? Ja, we zijn 15 december 2022 open gegaan. Dus ongeveer 2 jaar. Ja. Dus de tijd is voorbij gevlogen. Ja, en daarvoor zat je ook in de pop-up bioscoop. Ja. Daar heb ik jou als kok leren kennen met heel bijzondere gerechten, vond ik. Daar was het heel erg klein. Dus stond Ja. ik in mijn eentje in de keuken. Af en toe hielp Colette nog een beetje mee. Maar ja, dat was, soms heb ik er nog wel eens heimwee naar. Dat was bijzonder op die bioscoopstoelen waar je op moest passen. Die niet te ver naar achteren ging, want dan viel je van het podiumpje af. Ze zaten vast, maar niet heel vast. Nee. Nee, dat was wel een hele leuke setting. Het was een hele leuke tijd. Het was een hele leuke tijd dat het zo klein, zo persoonlijk was. Het is hier nog steeds wel persoonlijk hoor, maar ja, het kan niet anders dan het iets minder... Het is wel groter, dat merk je ook aan de groter. kaart. Ja. Het is ook een ander soort kaart geworden, denk ik, sinds je hier komt. Het is iets toegankelijker geworden. We hebben het in die pop-up periode, dus de pop-up in de Steenstraat, was het echt marketing voor... Ja, ik heb toch een beetje een andere kookstijl dan een gemiddelde kok. Dat weet ik zelf ook wel. Ja. Ik vond dat juist heel uitdagend. Ik heb daar dingen gegeten, dacht van, dat biedt perspectieven. Precies, dus dat was ook een beetje de marketing erachter. Van, een beetje mensen warm maken voor even een andere kookstijl. Minder gangbaar, denk ik. Ja, minder gangbaar. En daar hadden we ook bijna geen kinderen over de vloer. En nu komen ook al gezinnen met kinderen. Ja. En die willen natuurlijk ook eten. En vandaar dat de kaart wat breder is geworden. Dat het wat, ik wil niet zeggen toegankelijker is geworden, dat niet. Maar gewoon wat breder, dat het voor iedereen wat wils. En toen hadden we een heel klein restaurant. Ja, en toen zaten we al vrij snel vol. Ja. Dus dan kunnen we ook alleen maar een beetje de uitdagende gerechten doen. Ja. En nu is het een beetje een combinatie van uitdagende gerechten en gewoon gerechten die op een donderdagavond, ik heb geen zin om thuis te koken. Nou, gaan we even snel iets eten. En dan ben je hier ook altijd. Ja, of even voordat je naar de film gaat of nadat je bij de film bent. En zeker in de festivalweek toen was het hier een drukte van belang. Ja, nee, dan zie je ook de hele week dezelfde gezichten. Ja. Maar dat is hartstikke gezellig. Ja. Inderdaad, dezelfde gezichten. We hebben eerst de coquilles. Dat zijn mooie, verse, grote coquilles. En dan maken we dunne plakjes van. Dat is inderdaad heel dun. Dat citroensap, of eigenlijk dat citrussap, in dit geval die limoensap, die moet wel zijn werk kunnen doen. Als je een heel dik stuk hebt, dan heeft dat eigenlijk nooit zijn werking, omdat het kan eigenlijk alleen de buitenkant een beetje garen en niet de binnenkant natuurlijk. Avocado. Pas op voor je vingers. Draaien. Dan lepelt hem zo uit. Als ik thuis avocado gebruik, doe ik er altijd meteen citroensap op tegen het verkleuren. Is dat zinvol? Of? Dat is zeker zinvol, ja.
er zijn heel veel mythes en heel veel verhalen over wat nou eigenlijk het beste is voor een avocado. Het beste is gewoon meteen te gebruiken. Ja, dat wel. Maar citroensap, dat werkt nog altijd Ja. of tenminste citrussap in ieder geval, werkt nog altijd het best. Nou, wij gaan het meteen gebruiken. Nou, wat ik bij dit gerecht wil, is dat het allemaal een beetje perfect is. En perfect wil ik zeggen dat het allemaal perfecte blokjes zijn, perfecte afstanden zijn van straks die bieslook dus. Jalapeno ook weer in blokjes. Het is allemaal best wel gepriegelwerk. Het is inderdaad gepriegeld, zeg. Uiteindelijk ga je wel zien dat het er wel een stuk mooier van wordt. Nou, appel. Welke appel? Maakt niet zoveel uit. Maakt niet zo heel veel uit. Je kan ook Granny Smith gebruiken. Die zure appel, hè? Die dat groene. zijn die groene, ja. Die zijn meestal ook ietsje steviger. Ja. Wat? Dit is Elstar of Dit zijn Jonagolds. Jonagolds? Dit vind ik zelf als kok, word ik hier altijd heel gelukkig van om heel perfectionistisch lekker te werk te gaan. Ik vind het echt precisiewerk als ik het zo bekijk. Nou, dit is de voorbereiding van het hele gerecht. Ja, natuurlijk hebben we ook nog een mayonaise gemaakt, maar dat is wel erg... het is niet veel werk, maar het maakt de uitzending wel erg lang. Dit is een mayonaise op basis van jalapeno sap. Ja, goed. Hij ziet er iets donkerder uit als gewoon groener dan normaal. Mayonaise. Dus eigenlijk door allemaal van deze jalapenos gewoon in een sapcentrifuge te doen. En op welk moment doe je dat dan in je mayonaise? Eigenlijk gebruik je dit als een soort van citroensap. Dus normaal doe je, of azijn waar je in de mayonaise doet. Dit doen we erbij als eigenlijk citroensap vervanger. En dan vervolgens, in plaats van zonnebloemolie of afvalolie te gebruiken, gebruik een beetje basilicumolie om het te laten emulsie van te laten maken. Ja, en ook voor de kleur waarschijnlijk. En ook voor de kleur, ook voor de smaak uiteraard. En zo krijg je een hele lekkere, stevige mayonaise. Wat niet zo lekker is misschien bij de friet. Dat kan ook wel lekker zijn bij de friet. Maar voornamelijk voor dit gerecht specifiek gemaakt is. Ja. En je hebt hier nog allerlei kleine blaadjes liggen. Bieslook zei je al. Ja. Dit is volgens mij Oost-Indische kers. Dat heb je heel goed gezien, Gemma. Ja, heb ik in de tuin. Kijk bij heel veel mensen staat het als onkruid. Maar het is heel erg lekker. Die gebruik in de salade. Het is heel erg lekker. Een beetje peperig. Jalapeno heb ik al even fijn gesneden. Dit is dus die jalapeno en de kruid. Tajín. Ja. Wat mij betreft kunnen we beginnen. Nou, ik kijk belangstellend toe. Ja. En jij bent nog een jonge kok. Hoe lang kook je nu al? Ik denk een jaar of 8. Ja, ik denk een jaar of 8. Waarvan 5 jaar eigenlijk in teken van de koning van Engeland. 5 jaar alweer? Ja, het heeft een hele lange voorbereidingstijd gehad, de koning van Engeland. Ja, coronatijd zat erin en alle perikelen. Ja, met alle afhaal en dat soort dingen. Maar ik denk een jaar of 8 in totaal. Ja. Dus, en was je als kind al gepassioneerd van koken of is het pas echt later gekomen? Het is eigenlijk een beetje van alle kanten op gegaan. Ik ben altijd geïnteresseerd geweest in creatieve dingen. Vroeger wilde ik ook nog een tijdje radiomaker worden. Ik wilde een tijdje... wat wilde ik nog meer worden? Eigenlijk het belangrijkste was eigenlijk reclame maken. Dat vond ik ook altijd heel interessant. Ik vond reclames op tv vond ik interessanter dan de programma's zelf. Wat er bij kwam. Maar toen ben ik communicatie gaan studeren, heel iets anders. En eigenlijk op latere leeftijd kwam ik er toch achter van communicatie zit ook het is niet alleen maar het creatieve van de reclame maken, het is ook heel veel kantoorwerk. En toen kwam ik erachter, ik ga gewoon mijn passie achterna. En dat was toen koken, want toen werkte ik op een kantoor. Ik maakte elke woensdag een lunch voor het hele kantoor. Het was niet zo'n heel groot kantoor, dat scheelde. Maar toen zeiden ze, volgens mij... Moet je iets anders doen? Volgens mij moet jij iets anders gaan doen. En toen heb ik mijn carrière eigenlijk omgegooid. En toen was het nog heel jong hoor, de carrière. Maar toen ben ik een jaar naar België gegaan, naar Kokzijde. De bekende kokschool? Een bekende kokschool. Dat was een volwassen onderwijs. Ik had op mijn 21ste geen zin meer om nog een 4-jarige opleiding te doen. Mijn opleiding was net klaar. En dat was een volwassen onderwijs van een jaar. Wat je gewoon, 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. Ben je alleen maar bezig met koken of bediening. En dat vond ik fantastisch. Dus daarna ben ik er eigenlijk meteen ingegroeid. Wat we doen, is die coquille. Die is nou nog rauw. Die blijft ook zo goed als rauw. Dan heb ik hier dat aguachile-sap, dus die limoensap met de bieslook. Gaan we eerst al een beetje marineren. Ja. Hier doen we al een beetje van dat tajín op, dat kruidenzout.
Wat we zo meteen gaan doen in dit bord, of wat we nu gaan doen, is eigenlijk een soort vijvertje maken. En omdat dat vijvertje, moet eigenlijk een dammetje omheen zitten en dat mag niet uitlopen qua het water erin zit. Dus wat we doen is eerst even een cirkeltje maken. Dan leggen we ze dakpansgewijs. Wat we eigenlijk wel zeggen is dat de ene overlapt op de ander. Moet die cirkel precies rond gelegd worden of maakt dat niet uit? Dat maakt in principe nog niet zo heel veel uit, want zo meteen gaan we het toch een beetje goed leggen. En nu, dit is dus eigenlijk de basis van het gerecht en nu gaan we het eigenlijk mooi maken met alle rauwe ingrediënten die er nog bij komen. Weer een beetje van die jalapeno mayonaise. Het is echt wel priegelwerk zo te zien, hè? Ja, en dit is ook het is een koud voorgerecht en dan vind ik ook altijd, dat mag altijd wel een beetje priegelwerk zijn. Het belangrijkste is dat als je komt eten in een restaurant, vind ik dat je iets gaat eten waar iemand tijd in heeft gestoken, waar je thuis geen tijd voor wilt nemen. Daarvoor ga je naar een restaurant, vind ik altijd. Als ik het zelf zo kan maken, hoef ik niet naar een restaurant. Nee, inderdaad. Toch? Dan zou ik voor jou zo'n klein vorkje mogen. Uiteraard. Alsjeblieft. Dan heb ik wat avocado. Het is allemaal een beetje dezelfde kleur, zie je? Ja. Als je dit voor één gerecht moet doen, is het allemaal wel te doen. Maar stel dat je nou 25 mensen hebt die op een avond dit voorgerecht willen. Hoe doe je dat allemaal ter plekke? Dan doe je dit inderdaad ter plekke. Want ja, avocado zorgt ervoor dat het een beetje dezelfde kleur heeft. Maar je moet er wel voor zorgen dat die avocado ook dezelfde kleur blijft natuurlijk. Ja, die wordt snel bruin als je niet oppast. Ja. Dus dit is een gerecht wat de koks van mij niet altijd even leuk vinden. Nee, dat snap ik. Maar ja. Het vergt tijd, het vergt precisie. Het vergt tijd, precisie. Op elk dotje heb ik dus een blokje gelegd. Nou, dan doen we een beetje van die jalapeno. Ook weer in fijne blokjes gesneden. Nou, bieslook. Stevige bieslook. Stevige bieslook, dat is ook heel belangrijk. Verse, stevige bieslook, want dit ga je opsteken. Ik vind het ook altijd een van de moeilijkste dingen om het mooi op te maken. Ja, en dat is natuurlijk ook niet wat je... Daar heb je wat ervaring en ook wel een beetje geduld voor nodig. Dat voornamelijk. Ja. Nou, hebben we hier nog die Oost-Indisch kers. Nou, bij mij zijn de blaadjes veel groter, hoor. Dit zijn de kleintjes, dus we hebben in Ridderkerk zit een heel leuke boerderij. Eigenlijk een kassenboerderij. Ja. En wat zij doen is, ik stuur naar haar, ik wil... dat is weer zonde. Ja, dat valt er één verkeerd. Ik stuur naar haar, ik wil eigenlijk een prei hebben bijvoorbeeld die 6 dagen oud is. En waarom een prei van 6 dagen oud? Omdat ze dan lekker klein zijn en dan zijn ze ook iets fijner van smaak. En zo. dan Ik dacht een prei die al 6 dagen geleden geoogst was, maar dat is dus niet de bedoeling. Dat niet. Nee, 6 dagen eigenlijk, of een kiemetje bijvoorbeeld. Ja, heel kleintjes. En zij knippen dat allemaal precies, zij laten niks volgroeien, maar ze zijn allemaal crashjes, allemaal kleine takjes. Die zijn gespecialiseerd in het kleine spul, zeg maar. Ja, dat is echt puur voor de opmaak. Voor de opmaak, maar ook heel veel voor het smaak. Omdat in zo'n Oost-Indisch kers zit veel meer... Daar zit al heel veel smaak in. Heel veel smaak dan in zo'n grotere. Nou, dit is hem eigenlijk. En het enige wat we dan doen is het vijvertje vullen met die aguachile. En nou is de vraag, gaat de dam breken of niet? Hij is een klein beetje gebroken, maar dat maakt niet zo heel veel uit. Dit valt nog wel mee. Oh, dat valt niet echt op. En een beetje olie van rode curry. Het ziet er heerlijk uit. Dat is hem. Aanvallen zou ik zeggen. Eigenlijk toen ik klaar was met die studie, ben ik precies ook Paul Colette tegengekomen. Paul Colette van de Koning van Engeland natuurlijk. Maar ja, dat was meer eigenlijk een inleidingsgesprek. Dit zijn we van plan. Heb je zin om daarover mee te praten? Heb je daar zin over verder te gaan? Maar toen, ja, dat was nog veel te vroeg om daar meteen al in te stappen. We gingen toen nog niet open. Maar ik heb wel de hele tijd mijn hele carrièrepad wat er eigenlijk op volgde. Dus ik heb een tijdje bij Staten gewerkt. Ik heb een tijdje in Eindhoven gewerkt. En dan heb ik altijd wel gekeken van ja, wanneer moet ik hier stoppen om bij de Koning van Engeland aan de slag te kunnen gaan. Ja. Nou, dat bleef maar duren en het bleef maar duren. Totdat Paul eigenlijk zei van ja, we gaan maar gewoon beginnen. Dus in die pop-up hebben we toen een restaurant gebouwd. En dat is, ik denk dat ik ongeveer een jaar of 3 eigenlijk mijn tijd overal en ergens heb gewerkt. Om ook zo creatief, tenminste niet zo creatief, ook wel een beetje, maar
Vooral om zoveel mogelijk te leren ook van verschillende aspecten in de horeca. Dus en fine dining, maar ook catering bij Yannick van Peters en Paulus. En ook een beetje de streek hier te leren kennen bij Staten. En ook onder Michiel veel geleerd. En zo heb ik een beetje mijn eigen pad gekozen. Dus niet als 14-jarige jongen in de afwas begonnen, het bekende verhaal en uiteindelijk doorgegroeid. Dat niet, nee. Maar... meteen een stevige werk eigenlijk. Ja, en ook ik ben erachter gekomen dat ik kon best wel goed studeren, maar dat het kantoorwerk op dit moment even niks voor mij was. Nee. Dus ik wist ook gewoon precies waar ik 100% voor wel moest gaan. En dat was dus echt het werk in de keuken. Ik vond het hartstikke leuk. En het werpt zijn effect wel af. Ja, wat je zegt, ik ben nog vrij jong, 30. Maar ja, dat maakt voor mij niet zo heel veel uit. Ja. Nee. En heb je een toekomstpad? Heb je grote dromen? Ga je... Zonder je ergens op vast te pinnen natuurlijk. Mijn droom was altijd, dat was ook niet helemaal waar, maar toen ik kok wilde worden, dacht ik van ik wil een restaurant in Hulst. Nou, ik ben nu 30 en dit is niet van mij, maar het voelt wel als van mij. Dus, jij drukt er wel de stempel op. Dus jouw creativiteit die je hierin steekt, jouw touch van koken. Zeker. Ik krijg hier volledig de vrije hand. Dus dit is de beste leerschool, want ik ben hier nog lang niet klaar. Dus leuk. Ik zou niet weten wat ik hierna ga doen, maar het kan er misschien nog wel eens heel lang gaan duren. Ja. En wij mogen gaan proeven, heb ik begrepen, van dat lekkers wat jij gemaakt hebt. Ik denk het wel, ja. Ik ga het er eens bij pakken. Heel mooi. De coquille. Ik mag gaan proeven, dat is heel feestelijk. Ja, heel fris. Is er iets waar ik mee moet beginnen of gewoon alles tegelijk, zeg jij? Nee, de bedoeling eigenlijk bij een gerecht op te maken is de bedoeling dat bij elke hap dezelfde smaken hebt. Vandaar dat het al zo mooi verdeeld is. Dus nee, je kan overal beginnen. Dan doe ik hem in één keer. Heerlijk fris. Erg lekker. Oh, de appel. Had ik al appel? Ik doe toch nog een hapje om alles even mee te nemen. Heerlijk. Dit is een mooie starter voor nog veel meer bezoekers. Je krijgt er meteen honger van, ja. Daar krijg je trek van, ja. Dat is ook de bedoeling waarschijnlijk. Dat is ook de bedoeling, ja. Dat je nog meer gaat bestellen. Dankjewel, Thijs. Graag gedaan, graag gedaan.